alles genoteerd. We kunnen het weer maken. Hé Gans, weet je in de vroege morgen zeg? Ja, dat zal het wel mogelijk zijn. Pas maar op voor die rug. Oh, maak je geen zorgen voor mijn rug. Dat kind wel gaat verdragen. Zeg maar, nu heb ik toch zeker wel een kleintje voor dit, nee? Och, een glas water is nog wel in mijn dorp. Zal ik tegen ons? Docht ik geen neutenputje? Ik bedoel mezelf welkom. Zeg. Wat meinst du dich waar? Dat in mijn schoot heet. Zeg maar, best een hoed het nooit geslagen. Oeh. Ik? Kom, zet ik die waterpas. Ik niet zo. Ik kan niet van aan de binnenkomen. Oh, Als pottenkijkers komen, dan doen we toch gewoon de deur toe. Straks is er overal rood op. Best ik overal, zo bij de klanten van die baas. Onrood. Wat je toe? Annie, hoe best u? Kan ik alweer zelf voor ballen met je spelen? Wat past er meer nog op vandaag? Hoi Willy. Hoi. Een jong best singeldag. Jo. Hij is natuurlijk niet gedag, hè? Het is vandaag een jaar geleden dat we getrouwd zijn. Zie je? Ja. Oh, schat. Jo. Dat stoel weer al dat drukte dan aan gedachten. Kom ik het zie. Oh! Ik zat de boot, ik stik Pino. Een lekkere doordraver van me. Ja. Zeg, wat was dat? Dat wordt een echo, geloof ik. Oh, laten we zo nog niet sturen. Kom hier lekker zitten. Ja. Jo. Zo. Tof, hè? Ja. Ja. Zo, heerlijk. Jo. Gezellig. Zo'n dag op vandaag. Heerlijk. Mijn lieve Moos. Wat is? Een echo. Oh, zeg, maar dat is het toppunt. Zeg, wat fungeert eigenlijk goed? Ik heb een moord genomen, dokter. Ja, ik moest nog even eten hier voor een plein te maken hier in de bibliotheek. Hè? Zeker om op te zetten, ja, jong. Zeg, Annie, maak eens zo naar de keuken in kunst. Het is een chance. Jezus, geef ons het voorbeeld. Vraag hem dan. Maak het niet kort, Sjaakje. Morgen vertrekt zie je toch? Gelukkig wel. Het is misschien te druk. Zo, ik heb alles genoteerd. Dan ga ik ze even op de zaak maken. Zeg, doe maar zich zo samen, jong. Als ik die baas vertel wat gebeurd is, hè. Vloog zo lang aan, noem het maar, hè. Voor zo'n klein mulke? Nee, zo is mijn baas niet. Daar is er zelf ook niet vies van. Morgen samen. Die moraal op vandaag, ja. Verschrikkelijk. Wat was een feest, dat moet je niet bederven. Dat is de incident helemaal niet meer. Ach, toch, heb ze al gelezen. Ja. Zo. Heden, een vol jaar geleden, verschenen voor de ambtenaren van de burgerlijke stand ten einde in een echt verwonderd werden mejuffrouw Hendrika Louise Kwekermans. De enige echte dochter van de weledele professor, de heer Kwekermans. Ja. En van dokter Wilhelmus Antonius de Werver. Ja, en ze zogen elkaar trouwen de rest van haar leven, hè. Du biecht toe maar eens opmerken. Die tekst heb zich ten edel gebroken. Dat vind ik wel aan mijn plaatsje grap aan. Je weet toch dat ik verdikt ben en immers anders, ja. Dat is toch ook gewoon, dokter de Werver. Ik kan me toch een leven zo met die gaan niet voorstellen. Dat zijn toch zo gelukkig 42, ja. Maar één ding hindert mich wel soms. Toch niet gans gelukkig. Wauw, wauw. Maar ik heb me nog helemaal niks van een eerste vrouw verteld. Ja, dat zit niet toch het wijs. Of zou je nu niet kort waren? Ik heb gewoon af en toe het gevoel dat het zo gaat voor mij verbergs. Dat gaat met een eerste vrouw geweest is en... Ja, dat... Moet ze dan een shows vandaag over beginnen? Wie denkt, zo heb ik dat niet al verteld?
Ja, dat hij kränkelijk wordt en niet lang na een huwelijk gestorven is. Zus, en meer is er ook niet over te vertellen. Het is ons geen plezier doen, hè. Als je die ganse geschiedenis nog steeds rustig. Ik wil er niet meer aan herinnerd worden. En zeker niet op zo'n dag als vandaag. En morgen. En in de toekomst. Denken we toch alleen in ons twee, ja. Zo is het ook, hè. Ja. Maar eens zal het mij toch al vertellen, hè, schat. En ik zag ik net zo lang door, totdat ze mij alles hoogpien op zoet gelachen. Ja. Ik zal dich plechtig beloven, hè, dat ik dich alles zal vertellen, ja. Ja. Ja, schatje. Meneer. Mijn schoonbroer. Dat is gemeen. Nee, ja, nee. Wat is het, Annie? Dat hebben ze gebracht van bol.com. Oh, voor mij? Nee, dat is voor mij. Oh, dat heb ik besteld op aanbeveling van Gertie van Dalen. Dat moet geweldig goed zijn. Zeg, wat is hier met gebeurd? Het boven allemaal ijzelzoren. Och, die ben ik vergeten het roet te strieken. Wat sticht dan al erin gelezen? Ja, dat is toch ganse toppen. Ja, genade gewoon. Maar ganz even zeur. En ik ving er ook niks aan. Want ze kriegen zich toch. Nou, daar heb ik nog echt geen woord meer voor. Och ja, uw smartphone. Dat lag in de biep en de deeg. Piep, piep. Oh, en dan heb je van papa, man. Och, die komen met de trein van 11 uur. Zus, hoe laat is het al? Oh, Philip, heb je nog een oude voer? Kou, drukte, storm en een glas water. Zeg, houd toe die vrije meneer voor het ja. Willy, ik kom je even gooien, dan moet je aandoen, hè. Is goed. En bel tegen een taxi. En zeg tegen het meisje dat ze zorgt voor een uitgebreide lunch. Of nee, laat hem maar sandwiches serveren. Okidoe. En zet theebloemen in een vas. Nog een ket. Zeg, Kijk, kijk toch Annie. ja, Het is die handtas niet. kijk een beetje met hoe het man is en van mijn vrouw. Zit de liefde ook niet erg diep. Met een euro is ze dik betaald. Ik zal vliezen als dat mirakel de deur goed is. Jij hoeft te vuren kunnen weten dat het mensen gewoon, hè. Hoe met Miss Willy? Ja, het is. Jij bent toch zo gespitst op vandaag. 4-2 samen. Zo'n team. Jo. Jo. Maar vind je dat dan niet fijn dat papa en mam die ganse reis hebben er over gehad om ons te komen feliciteren? Ja, natuurlijk, natuurlijk. En die papa, Sam gaat aankijken met die grote ogen. Vul hem gaan met nummer staan. Ik het al op elkaar, hè. Oh, Garen. Zeg, zo erg is hun ook wel niet. En trouwens, papa en mam zitten dan ook te kijken naar de ooievaar. Ga dan ook en zo niet naar binnen dagen boet. Oh, maar met een stage. Toen moest ik toch nog anders aan doen. Deze neer zou de dokter hier willen spreken. Meester Paul Wellens. Meester en de rechter. Zeg hoe, dat Paul Wellens, zeg hoe jouw Paul. Kent ze dich dan? Ja, wie mijzelf. Vrouw samen gestudeerde leiden. Prachtige vaandummer geweest. Dat zou hij moeten. Ik zal dat kwas binnen laten. Zeg de mormel. Dan weet je het meteen. Zeg me joh, maar dat is juist een stage moet, hè. Ja, jij nooit, schatje. Ontvang doe die een oude vriend maar. We gaan niet die oudjes wel een stage halen. Wat is Wat denk je ondertussen wel een gemist? Ja, zo. Ja. Een strakke schat. Ja, schatje. Goedemorgen. Ik ga graag de heer Wellens gesproken. Willy de Berg. Oh, Paul Wellens. Kent ze me niet meer, jong. Oude vrouw die gek. Ik ben het.
Willy de Wever. Leiden. Ja, juist. Maar man, dat jullie dit niet lekker kenden. Ja, jong. Dat ben ik kwalijk van. Zelfs studentenwerven was ze. Zet dich. Vertel. Zeg maar, geet die goed hè. Chique hoe, chique spullen. Dat is goed geboerd hoor. Ja, ik heb inderdaad niet te klagen, jong. Ik heb nog wel tamelijk vroeg mijn doctoraal gehaald, hè. En daar heb ik ook nog een goede baan aangeboden gekregen. Heb ik een schat van een vrouwtje getroffen. Ja, dat zult ze dadelijk wel zien. Nee, hoor, geluk heb ik niet te klagen, jong. Proficiat, joh. Ja. Proficiat, dat heb ze beter gedaan dan mij. Ik ben maar doodgewoon advocaatje en hij heeft doodgewoon nog maar vrijgezel. Woonst u dan niet in de buurt? In Zittert. Ik heb de praktijk overgenomen van de oude advocaat, Akkermans. Die is op bekend, met dat komische praatje. Oh, nee, ja. Dat is een puntje, zeg joh. Nee, maar wat brengt dich eigenlijk hierheen? Er zijn toch geen moeilijkheden over, hè? Nee, eigenlijk zijn er geen mogelijkheden. Oh, Weet je, ik ben op zoek naar een zekere Willy de Wever, maar ja, dat kan zo onmogelijk zijn. Wat dat betreft ben ik hier eigenlijk een verkeerde adres. Daar wil ik de Wever wat zoeken. Is dat zo? Hebben ze hier aan, hè? Ja, nee, eigenlijk niet, bezonjer is er niet. Maar, weet je, ik was de niet afgewerkte spullen van mijn voorganger en doornemen. En toen vond ik op een gegeven moment een testament van een zekere mevrouw Pungermans, die op latere leeftijd getrouwd zou zijn met een Willy de Wever. Ja, wie gezegd, dan ben je op het verkeerde adres. Jong, dat Willy de Wever, dat ben ik. Hé, best met reden bezoeken, hè, joh. Die vrouw, die was. Ik moet even denken, Koetje Grootmoeder was helemaal niet gelukt, die was 65. Nee, ja, het klopt, die was ongeveer 64 wie ze stoof, joh. Dus, toch? Ja, dan zit ze op het goede adres, Paul Wellens. Oh, laat me eens even bijkomen, zeg. Ik zal het wel eens even genoeg leggen. Hè? Ik zal eens even wakker gaan schudden. Ik heb ze toch niet gebroken zo, hè? Nee, ik zal wel eens even wakker schudden. De wet zegt dat ik bij dat oud vrouwtje in pensioen ben geweest, hè, Leiden door. Ja, wacht, laat me eens even denken. De Frietje, tante Frietje. Just. Maar dan zou het nog toen ik in Leiden al wegging. Juist, joh. En de wet zegt dat ze arm wie een kerk had en dat ik niks te maken had, ja. Dat weet ik. Die Dat tante is op de profiel. Juist, die tante Freekje, jong, dat was heb je een tweede morgen voor me. Die deed alles voor me. Die kon dikker nu zakken als ik niet meer overrijden ze loopt. Nee, joh. Zo'n rarige beslissing gehad. Ja, weet je, en wat ik links en rechts verdiende, hè, dat was juist genoeg om mijn studie af te betalen. Sommige jaar heb ik beslist geen dokter geworden. Ja, om een dag, hè, wordt ze krank, joh. Echt erg krank. En ik voelde dat er het einde ging werden. En toen heb ik haar gevraagd of ze nog een speciale wens had. Toen heeft ze me een stukje uit haar jeugd verteld. Dat ze op een feestje een aanraking was gekomen met een student. Ja, dat begon je te horen, hè. En zie veel voor haar charmes. O jee. En de weet wie dat heet, joh. Ja, Daar dat komen denk ik, ja. rokken van, hè. Jo, Hij doet honger. tuurlijk. En ze ging er gans alleen voor. Ziet er weer op natuurlijk. Dat kind hebben ze in een pleeggezin gedaan, hebben ze dat. Door wijn, door wie, dat weet ze helemaal niet. Die had er nog proberen te achterhalen. Ja, dat is er niet achter gekomen, joh. En haar enigste wens was dat het kind, dat was een jong, en een onbesproken naam kreeg. Ja, ik voel me aankomen. En toen had ze dich... Loester, nu kent ze me sentimenteel vinden of niet, maar ik hoor je veel door je. Ja. En toen was ze met haar getrouwd. Tjus, ja. Ik heb immer gedacht dat dat met dich het niet in orde was. Nee, jong, ik wil mijn dankbaarheid betuigen. Ik heb een ambtenaar laten komen hè, van de burgerlijke stand. En hij is getrouwd. 2 uur nou ook wet, man. Mijn vrouw overredig en zag ingeslopen. Dat is het voor in een film. En toen heb je toen haar zoon die een naam gegeven. Tjus, dat hou je geloof, ja. Nou, volgens mij was er een gat vriendelijk geweest. Nee, uitgesloten. Uitgesloten zie jij dit verdient, joh. Ik weet zeker dat ze dat verdient, hè. En dan, hè, ik weet gar niet hoe het of je dat uitziet. Maar ik wel. Oh ja? Integendeel. Nee, hè, wat vuurt dat nou uit? Die zoon van dich, dat treedt op in kroegen en van die functionele centra en boeren van partijen. Dat is een komiek. Wat zou dat allemaal van, joh? Ja, daar ben ik bij toeval achter gekomen. Bij mijn voorganger is ooit een keer een legaat voor hem gedeponeerd. Ja, en toen ben ik het researchwerk gaan doen en ik ben zoeken van hoe zo de gasten uithangen. Dat heb ik gevonden en ik heb hem
Eergisteren nog een mail geschikt met het verzoek om zich met mij in verbinding te stellen. Wacht even, ik heb zelfs nog een scan van een brief erbij gedaan, die zijn moeder hem toen dat tijd heeft achtergelaten. Dit is de origineel zelfs. Mijn lieve jongen, als je dit leest, zul je vernemen dat je een vader hebt. Zijn naam is Willy de Wever. Hij weet het dus. Ja, logisch, het was mijn plicht om te informeren natuurlijk. De Heer zij mij genadig. Oh, stel je voor dat ik hem komen kumpieer, man, hè? Dat liet me nogal voor de hand leggen. Hij zal toch zijn papa willen leren kennen, toch? Tot zo'n ramp weer, jongen. Oh, als mijn vrouw dit werk wil. Weet hij dan nog van niks? Ja, dat ik witman ben, joh. Maar dat ik tegen zo'n volwassen zoon heb, dat tegen tangels optreedt. Dat weet hij natuurlijk niet. Oh, en dan had ik zus niet met Johan over je bezoek komen. Dat zal wel een klapje hebben, jongen. Jongen, als je schoonmoeder en je schoonvader erachter komen, hè, voor deze onverwachte gezinsuitbreiding. Maar jongen, waarom is niet te overzien? Dan moet je dan moet er ten alle tijden voorkomen weer. Maar wie? Zit bij een oplossing op. Wie bedoelt ze? Dan pak je het eerst de beste tijd tegen en dan zoek ze de zoon op. Je bent geschäftig, man, hè. Toen geest als rechtgeaarde vader, door die fris gebakken zoon, schmiet zich bij hem aan de borst, hulp zijn Griek naar de eeuwige jaagvaarde. Komt ze terug, kat een bakkie, alles opgelost. Wat vindt ze ervan? En denkt u dat dat gaat lukken, jong? Als het niet lukt, dan moest ze zelf maar met hem in het rijden komen. Wie komt er dan hier weg met dat allemaal dat bezoek? Dat moet niet zo moeilijk zijn. Nog eens even gaan bedenken. Wat zei ze normaal gesproken als ze een slippertje gemaakt heeft? Jongen, maak nooit slippertjes! Mensen, nee. Ja. Och, toe kukie. Maar eigenlijk is dat fantastisch. De eerste keer kan ze die vrouw die wies maken wat ze wil. Ze trappen er tot de laatste nachtwervel in. Nog eens even denken. Toen vertelt tegen die vrouw dat een schoolkameraad van ons naar het buitenland vertrekt en dat er een aasjesfeest geeft. En via zijn nood genodigd. Ja, joh. Maar als dat gelukkig, wie komt wel aan zo'n naam? Dat vlucht ze natuurlijk meteen. Pak maar get. Een of andere beroemdheid, dat sleept meestal nog het beste in. Hé, je hebt ze hem toch. Passievlammen door Erik Helders. Erik gaat naar Afrika, hield een party en via zijn hoed genodigd. Ik ken dat man, ja, het niet. Dat boeit toch niet, zolang als die vrouw hem maar niet kent. Veel gewoon 5 met Erik, man. Zo, daar ben ik weer. Oh, excuseer, die vriend. Ja, mijn vriend. Meester Paul Wellens, advocaat, mijn vrouw. Aangename vrouw. Aangenaam. Zeg, Ja, ik ben blij en een goede vriend van mijn man te leren kennen. zeg Annie, is papa en mama aangekomen? Ja, die knappen zich nu een beetje Ja, op. mooi. Ja, ziet je, waar je eigenlijk vandaag, papa en mama, mij gaan niet verwacht. Ja, we vieren vandaag dus 1-jarig huwelijksfeest. Oh, proficiat madame. Daar heb ze me gar niet van verteld, man. En zeker niet als ze zo'n charmante vrouw hebt. Ja, zit een smeekje, meneer Wellens. Zeg Willy, Ja. als we nu eens de eer van dit feest eens vanavond naar de Schouwburg gingen. Jo, oh chic, hè. Nee, dat gaat niet. Ik bedoel, dat gaat niet. Weet je mevrouw, eigenlijk, ja, je zult nog wel kwaad op mij werden, maar eigenlijk kom ik hier om beslag te leggen op burgerman. Ja, dat wil hij doen. Vandaag. Ja, jammer eigenlijk, ja. Misschien moest die vrouw uitleggen wat de rijden is. Dan weet je mevrouw, een van onze beste schoolkameraden, die vertrekt naar Afrika. En die hield een afscheidsfeest en dat is even uitgenodigd. Oh, en hoe is dat feest? Een tegelen. Wo? Nee, ik dacht dat ze vroeg hoe dat vriend vanavond kwam. Ja, maar is dat nu echt nodig, Willy, dat ze vanavond per se bij het feest aanwezig is? Absoluut mevrouw. Absoluut, ja. Weet je, het zal Willy ontzettend kolk wezen, door zijn gezicht niet weet zien. Ja, ik vind het toch wel vervelend, hoor. Ik hou me graag op deze dag gespitst. En wie is dat vriendje? Een bekende romanschrijver. Wie hebt de kerel ook weer? Erik Helders mevrouw. Ja. Jij! De schrijver van Passievlammen. Dezelfde. Dezelfde, ja. En dat is een vriend van mij. Ja. Oh, wat interessant.
Zeg, maar daar heb je me wel nooit over verteld, hè? Nee, ja, de wedstrijd zat mijn aandacht, hè. Die is alleen een zoeten op tegen weg, hè. Uw leven van me. Nou ja, als het dan per se vandaag moet. Maar mevrouw, ik ben ervan overtuigd dat Erik dat ontzettend weet waarderen. Trouwens, ik moet er vandoor. Mag ik zeggen dat ik bijzonder onder de indruk ben van uw positieve houding in deze. Mevrouw, au revoir. Nou ja, leuk vind ik het niet. Maar voor Erik houdend. Meneer Wellens, tot ziens. Au revoir, mevrouw. Geen net niet dat we dat niet zo goed. Houd die Greta, jongen, straks. Dank mevrouw. Houd eens even vast. Alles en eerst, nu aan de Schumanzoon, mijn hartelijke gelukwensen op deze Schwanendag. Vielen dank, hè, papa. Nu dicht maar, Mathilde. Toen had ik het woord aangenomen. Juist, ja. Kijk eens. Een jaar geleden, hè, toen viel ik de eerste beurt, ik mag wel zeggen, de grote eerste beurt, om de schoonzoon te worden van professor Theodor Krekelmans. Van mij. Ik hoop wel dat ze die erwaardig zal doen blijken, hè. Ja, daar zal ik mijn uiterste best van doen, papa. Ach, Willy, daar ben ik heel erg van overtuigd. En als ons dan binnen niet al te lange tijd het geluk beschoren zal zien dat weer een... Houd eens even vast. Het grote geluk dat ik grootvader mag worden, dan... Maar papa. Maar geen verbrennen van verlangen. Hoe dicht maar voorop. Theodor, ik weet zeker dat de kinderen ter zinner tijd dat heus over elkaar kregen. Ik heb ook nog het metgebracht voor de uitzet. Oh, maar dat is lief. Zeg, maar zullen we ons nu maar eens even gaan zetten? Is er wat? Zo, nu vertel eens. Heb je een plezierige reis gehad? Geen schijmig treuverhoed. Ach, de pap had zich toch zo verschrikkelijk opgeregen. Houd eens even vast. Ik heb me verschrikkelijk opgeregen. Met wat voor reden, papa? Stel je eens voor, jong. We houden ons gezellig geïnstalleerd in de eerste klasse. En vergenoten van de reis. Pessen tegelen! Daar kunt ik toch een onroepelijke heel binnenvallen. En een molenmeter van het zuiverste water, zoals ze zo. En een drukte, zeg ik die. En eerst duwt er me gewoon plat met zijn koffer. Toen trampelde me ongeveer de voet van het lief. Ik zwerde van de pijn. Ongelooflijk. Ja, dat was niet alles. Wie de trein optrok, toen vloog ze de rolkoffer bovenop mijn voet. En schuis op de dikke aan met een kalknagel. Arme pap. Ja, en dacht ik nu werkelijk dat de kerel zijn verontschuldigingen aanboei. Integendeel, de lag krom van de lach. Dat overmaat van ramp houdt er zich ook een fles cognac onder de jas uit. En de broeder, u moet voor de borrel opnemen. Kijk me aan, zet er. Kijk niet zo van een oude kapperskop, pak zo weg. Ja, zet er, ik ben vandaag in een goeie bui. Want ik ga mijn pap en mijn erfenis begroeten. Schandalig wordt. Schandalig, gewoon schandalig. Dat zeg je maar. Excuseer me even. Het is Pierre zegt in een ogenblik. Ik moet even... Wat is? Nee, ik ben zo druk. Willy. Die vallen terug te staan. Een dame om mevrouw te spreken. Niet? Helga! Hanneke! Mwah, mwah, mwah. Wat
een verrassing. Je herinnert dich mijn oude schoolvriendin Helga van Doorn? Dat is een lange tijd geleden. Joa, maar uw heerlijke appeltaarten ben ik nog immer niet vergeten. Alles goed met u? Ja, en het dich? Och, het gaat wel, danken. Wat leuk om dich na zo'n lange tijd weer eens te ontmoeten. Houd eens even vast. Het is me gewaar genoegen om hier de beste vriendin van mijn dochter te mogen begroeten. Och, erg lief gezag van u, meneer de professor. De waarheid, juffrouw. En ik denk dat we de kinderen nog maar eens even alleen laten. Want je heb ik al lang niet meer gezien, hè. Je zult zich wel aardig wat te vertellen hebben. Oeren. Ik heb een bespreking met Hilde. En dan Ik wil zal ik zeggen, even verspraak. de koffers pakken. Is goed. Ja, dan pak die koffers maar gewoon aan. Die pakken nu al fatsoenlijk goed en kijk ook goed met die hummus. En nu gezellig entre nous. Dat ze getrouwd is, dat weet ik. Best ze gelukkig. Wat voor een man heb ze eigenlijk? Is ze groot? Is ze klein? Is ze dik? Is ze dun? Is ze knap? Is ze lelijk? Het is vuil of weinig hoor. Allee, wie eens op? Als ik dan ook even het zeggen mag, dan draait het maar in één stuk door. Sorry, schatje. Mijn man, eigen schattenboot. Normaal van uiterlijk, maar een juweel van binnen. Och, dat is klaar, taal. Fijn voor dich, meid. Zeg, wanneer kreeg ik de parel te zien? Zo gauw mogelijk. Zeg, Helga, kind zich vanavond niet komen. Ik bedoel, mijn man die moet uit en het ja door het Helga. Ik zou dat echt geweldig vinden. Zo, man leeft jij alleen uit. Hij zal toch niet... Nee, hoor. Daar maak ik me geen seconde benauwd over. Het is de eerste keer sinds we weer getrouwd zijn dat hij alleen uitgaat. En weet ze, en een vriend van hem, die geeft vanavond een afscheidsvuifje. Die vertrekt naar Afrika. En het is om een roman schrijven. Is dat zo? Natuurlijk. Zeg, en nu bezingen de beurt om op te biechten. Het adem genade bied ik kunnen zingen. Och, kindje, ik zoek met die grote lamp. Maar de ware Jacob ben ik nog niet tegengekomen. Sukkel. Maar dan moest de moeder niet laten zakken, Helga. Je moest doorzetten. Och, kindje, ik heb tijd zat, hoor. Ik reis nogal veel. En ik heb heel veel plezier in mijn job. Oh, je hebt zeker een job? Ja, ik dacht dat ze dat wist. Ik schreef. Och ja, wist ik dit niet. Nee, kuken, ik schreef romans. Oh. Nou ja, ik heb nog nooit van de schrijfster Helga van Doorn gehoord. Ik lees veel. Och, dat kent kloppen, mijn hartje. Want ik schreef namelijk heel deftig onder een pseudoniem. Een mannelijk pseudoniem zelfs. Och, wat leuk. Ja, ik moet zeggen, mijn laatste roman, hè, hij deed het ontzettend goed. Och, de lictor, ja. Ja, maar dat is toch... Ja, passievlammen, ja. Wat lacht ze nu? Oh. Ja, maar dat is toch niet van dichte roman? Maar zeker. Och, Helga, ik heb dich heel geer, maar je moest niet fantaseren. Dat boek is van Erik Heldens. Juist. En dat is het pseudoniem van die vriendin Helga van Doorn. Wat is er met hem? Dat is... Dat is laf. Dat is gemeen. Oh, en dat ik dat juist vandaag moet horen. Ja, maar heb ik nu zo gaat indrukwekkend gezegd? Och, gang toch weg, dich. Doe valscherik. En zo gaat nu met mijn beste vriendin. Oei. Zie je aan de hand? Mama toch. Ik ben toch zo gelukkig. Wat is hier? Wat is gebeurd? Het is niet een raadsel, mevrouw. Dat zal ja. Speel niet langer de onschuld. Ja, doe valscherik. Doe gemeenerik. Oh, mam, oh, Willy, de heeft vanavond een afspraak met de romanschrijver Erik Heldens. En weet je wat het is? Die daar, mijn vriendin, die valsche kat. Ik weet niet, Anneliese, aan al die nonsens komt, maar ik verzoek dich die beschuldigingen würdig te houden. Met wie die man een afspraak heeft, weet ik niet.
En het interesseert me ook niet. Maar in ieder geval niet met Erik Heldens. Of beter gezegd, hij zich achter de naam verschoelt met mij. Ik snap het nog helemaal niet. Nou, ik begin het wel te snappen. De heer De Wijver, die scheen een scheef sjaas te rieën. En zijn vrouw het sprookjes te vertellen. Oh, maar dat waar is, hè? Willy! Wil ze zeggen wie ik komen? Nu zal de avond toekomen. Ga je luisteren, kind. Als je wilt weten wat er in zijn schild vuurt, moet het ganz anders aanpakken. Ja, maar wie dan? Du moest dich van de domme houden. En niet laten merken dat ze hem doorrupt. Dat is verstandige taal. Goed aan, met een glimlach. En doe alsof er niks gebeurd is. Dat is de manier. Ja, laat ons lachen. Oh, zo. Wie een huichelaar. Ja. Goed. Ik zal dan. Zo. Bezoek. Mijn vriendin Helga van Doren, die kent ze toch nog, hè, Willy? Ja, ik ga je niet het genoegen, hè. Ik heb er veel over gehoord en veel goed, ja. Ik heb ook wel heel wat uitgehuurd, meneer De Wijver. Ik hoop dat het niet al te slecht wordt, hè. Ja, maar dat... Zeg, hoe was ik zo lang, schatje? Oh, ik heb even mijn vriend gebeld, de wetswaal. Oh, meneer de advocaat. Ja. Oh, zo'n bandiet. Ja, dus de vriend, dat is ook vanavond op het feest natuurlijk. Ja, dat is wel te zeggen, hè. Ik weet niet of dat feest doorgaat. Onze scheidende vriend is... Je meent Erik Heldens? Kent je hem? Alleen van naam. Gelukkig. Zeg, waarom jullie ze hem vanavond niet doet? Ja, schijnt zich niet zo lekker te voelen. Oh, waarom dat dan niet? Ja, een griepje, hè. Een griepje. Nou, ik heb anders een heel goed middel tegen een griepje. Oh, ja? Ja. Dat is niet allemaal te gaan. Ja, en toch sta ik erop dat ze hem vanavond hier moet nodig is. Nee, dat gaat niet, Henny. Dat gaat niet. En hoeveel niet? Dat gaat niet, waarom niet? Ja, Willy, dat is wel erg wazig, hè? Als ze pas weten wilt, is een verschrikkelijke mensje en ondankelijk vrolijk. Oh, wie interessant. Ja. Is het een vrouwenhater? Nee, hij zou de doodschrik op het lief jagen. Nooit heb je zo'n monster gezien. Oh, beschrijven moet eens, meneer De Wijver. Beschreven, je ziet er goed. Biermonster van Loch Ness. Ja. Klein. Dik. Naast wie een komkommer. Zo'n goeie jaren. En zo'n krombeen. Dat is het. Ik ga me zo'n schrijver toch ganz anders voorgesteld. Ja, ik ook. Ik ook. Dat met die krompijn, dat vergeef ik hem nooit. Oh, ik steur toch niet, hè? Och, gaar en gans, nee, meneer Wellens. Mag ik je even voorstellen? Dit is mijn mama en dat is mijn vriendin Helga van Doren. Dames, meester Paul Wellens. Aangenaam, Vriend dames. van mijn man. Aangenaam, dames. Ja, we rijden het juist over onze gemeenschappelijke vriend Erik Heldens. Ja, we zijn heel erg geïnteresseerd in dat schrijver. Ja, Erik, echt, dames. Een toffe gast heb ik u, werkelijk. Ja, ik heb me zo'n romanschrijver immer voorgesteld wie zo'n soort Adonis. Ja, maar dat is er ook. Dat is een beeld van een man. De meeste vrouwen zijn helemaal weg van hem. En hij maakt de hele tijd kniebuigingen. Heugelijke. En een figuur, zeg ik. Ze gaat wie Iwan Reephoff. En een bom van een vent. En een kop haar, zeg ik. En een druim. Pikzwarte krullen, zeg ik. En een baard. Zo'n lange baard. Erik, ik zie die bewegingen en die beschrijving. Ja, ik dacht dat er klein en dik was. En zo'n oren had. En krombeen. Hij moet erg veranderd zijn. Ja, maar het is ook al lang geleden dat ik hem gezien heb. Hè.
Dat heeft hij gedaan, ik heb het zo opgedraaid. Houd het maar goed. Nu beheerst zich hem. Het zou misschien goed zijn als de heren het op een akkoordje koosje smeten, wat het uiterlijk van hun vriend betreft. Ja, ik denk dat voor de heren maar eens alleen laten. Dan kunnen ze misschien tot een overeenkomst komen. Ja, ik wens je veel succes bij de beeldcorrectie van uw vriend. Tot ziens. Maar ja, dat was een stuk, die laatste. Wat steeds toen nog stom te staan? Jong, snaps dan niet. Dat is alles op een oplossing neer. Verknallen maar alles liggen tegen hier. Ja, hoor, vertel toch zo'n nozel aan die vrouw nu. Nee, je hebt me nooit met dat onzin voor dich ingelaten, man. Hè. Nu ben ik het vertrouwen van mijn vrouw en mijn schoonmoeder kwijt. En als mijn schoonvader erachter komt, jong, dan zit ik helemaal aan de boot. En hoeveel eigenlijk? Hoeveel? Om door de zoon niet weg te houden natuurlijk. Jong, dat is toch al hier? Ja, maar dat wist je van toen toch nog niet? Nee, maar weet ze nu nog wel? Ja, ik wel, daarvoor ben ik ook hier gekomen. Maar waarvan weet je dat eigenlijk? Van mijn schoonvader. Dan heb je hem in dezelfde trein gezeten, jong. Mijn zoon die heeft zich weer eens misdragen. Jong, daar heeft mijn schoonvader het Engels schoenbrennen verzorgd. Maar jong, als hij bij dik op kantoor komen, jong. Dat is al geweest. Oh, en toen heb ze natuurlijk gezegd dat Ik waar dan niet. Maar mijn secretaresse heeft hem opgevangen. En ja, die heeft hem het adres gegeven. En toen deed het hoogste mijn hazenwind vandoor gegaan natuurlijk. Dus hebben ze alle kansen tegen hier komen. Daarvoor kom ik dich waarschuwen. Oh, jongen, dat wil een ramp. Wat is dat gehoord? Wat is dat gehoord? Oh, de bouw. En? En een zekere Frits Pungelmans. Hij is het. Oh, god, en hoe dan, hè? Doe dus even rustig. Moet ik hem binnen laten? Hoe zijn de dames? In de serre, meneer. En mijn schoonvader? Die is net weggegaan. Loop maar binnen. Willy, gedraag dich nu eens even als een waardige vader. Alleen. Ik voel van dat je geen grond nou over me voelt, man, hè? Vul niet met dat zo ben zo'n grote zoon Chris. Goed, joh. Dan laat ik dich met hem alleen. Ik kan zo goed kennis maken met hem. Hé, jong, de blijft hier. Hey, dat is het meest dramatische moment in mijn leven, man, hè? Lees me niet alleen. Maar, jongen. Nou, loop niet dat maar eens benieuwd daar. Nou, met Juke. Oh, dat moet hem zijn. Mijn hart weet ik ergens op van een musje, man. Kom maar, mijn borstkast. Stop, spaar me de borstkast. Der moet hebben, dat is niet de papi. Zeg je mij niet ook papi, ik voel Zeg, zit hier... Kans. Ik ben nog eigen zoon. Ik ben ik niet flink goed te kluten geweest. Papi, nu komen ze aan mijn hart. Knuffel me guns. Papi, geef me eens een knuffel. Man, hè. Ik stond er hier niet op mijn been, man, hè. Hoe denk je die eigenlijk wel? Ja, sorry papi. Ik ben misschien half een stapel gelopen, maar als ze 30 jaar lang ten kinderleven hebben ze opgespaard, hè, dan moet maar wild werden. Papi, ik verlang nog het vaderliefde. Man, ik gewoon voor papi. Nu, ja, alsjeblieft geen papi, hè. Als mijn vrouw het dadelijk hoort. Uw vrouw? Doet zich gewoon nog een moeder? Hoe is ze? Papi, ik wil naar mijn mami. Ik wil mijn mami zien. Stop, joh. Wat moest er van mijn vrouw? Haar moeder leefde. Jaren hunker mijn hart al nog het moeder leefde. Ik wil me eens lekker door haar laten verwennen. Als lang moet hij de kop lezen. Hé jong, je hebt zich wel al snel aangepast in de familie, hè? Oh man, het kan zich niet voelen wat ik voel na jaren alleen te zijn geweest. Maar nu is alles in de bus. Het vaderhuis is voor mij geopend en met geen 100 plussen krijgen ze mij niet meer weg. Dat is het een, jong. Proficiat, papi.
We maken er een gezellige boel van. En in alle gazetten zetten we dan de advertentie. Hoera, het is een jong. Hoe stap ze dat nu erin? Als ze allemaal goed kunnen. Heden werd dokter De Wever verblijd met een flinke zoon. En als ze die babytjes zien, shit dat goed, maar van die kussen allemaal de bellen blozen. Hoort je soms zeggen dat ik geen geschikte zoon ben? Dat zou ik niet gezegd. Zo zouden ze allemaal moeten krijgen van de ooievaar. Zeg nu zelf, papi. Geen nate luiers. Geen mazelen. Geen bof. Geen gebrulde tandjes krijgen. Zit erin natuurlijk. Hoe goed je tantes die dich dan mulkes willen geven. Maar ja, die neem ik er al voor mijn rekening. Als ze niet oud zijn. Wat leef van dingen hoor. Ja, je moet toch een beetje metwerken aan de algemeen feestvreugde. Hey, zeg nu zelf. Zit hier eigenlijk in een nonk van niet? Nee joh. Eigenlijk ben ik gewoon die juridisch adviseur. Aangenaam. Advocaat Wallace. Maar zit hier dat? Dus dan heb ik dat geluk allemaal aan u te danken. Ja, en ik ook natuurlijk. Oh, dat zal ik nooit vergeten, doe. Oude rakker. Ik ook niet. Kijk, een roester als Pungermans. Ik ben vanuit de trein meteen naar dicht toegekomen. Hè. Groot had gezag van ping ping. Ja, en voor geld ben ik altijd wel te vingen. Ik zit finaal aan de groentje. Van mijn laatste kroat heb ik een fles cognac en een treinkaartje gekocht. Maar dat doe ik niet meer, hoor. Eerste klas reizen. Wieso zou ze dat goed dan? Jawel, wie een koning. Maar dat voel ik toch wel. Eén kleren zo. Moest ze luisteren. Voor mij zat ze een kwal van een van zo'n oude baviaan. Wat is dit gewoon? Nee, niks. Ik zei niks. Maar gewoon. Nou, de hou dus. De rest vertel ik dich nog wel. Wie steekt het eigenlijk met de ping-ping, meneer de advocaat? Wie verlist het? Kan ik al gaan opstreken? Nou, al met al ongeveer een 3 ton. 600 briefjes van 500. 3000 van 100, wie ze wils, die de pap heeft een aardig bedrag voor de achtergelaten. En rente op rente is dat nogal flink hieruit. Maar dat kreeg ik nooit op. Maak die toch nog maar een dag geen zorgen, want daar haal ik dich wel mee, joh. 300.000 €, handje contantje op mijn handje. Meneer de advocaat, dat is een engelgekkige milken. Laten we even onze mogelijkheid zoeken om de ganse... Papi zei toch dat dat niks, dat hij zo'n miljonair is geworden. Want immers geldtijd kreeg er alles gedaan. Het hoeft niet zo moeilijk te kijken, alles komt goed. 300.000 €. Rothschild in persoon. Op zijn advocaatje, een fortuna, een rijk persoon komt voorbij. Je draagt dich nog eens even, Pungermans. Ho, ho, ho. De wijver, alsjeblieft. Ik loop me geen Pungermans meer nemen. Hoog toch nog. Papi, eerlijk is eerlijk, dat geeft niet meer, hè. Ja, ik kon nu denken dat ik me te goed voelde voor mijn bloot eigen vader. Oké, de wijver dan. Misschien nog wel goed zo. Willst du sofort ik zin om bij mij naar kantoor te gaan? Ja, stop. Ik wil eerst mijn mami aan mijn hart duwen. Is de ook gaat het kind kent zijn eigen moeder niet eens. Ja, jong. Dan laat ik horen die eens even rustig erop voorbereiden. Want die weet natuurlijk van niks, hè. En dan mensen dan even squatten zo gewoon voorbereid. Oh, dat is waar ook. Die gozer weet niet eens dat zijn kind had gekregen. Nee, dat zal ze zich gelukkig voelen. Ja, papi, zeg het maar stiltjes aan de noord. Ja, jong, dan moest dat toch begrijpen, man. Dat kent ik niet zo. Kom, gisteren met de gaan op de zaak. Er komt nog wel een trein. Om te beginnen wil ik het stevigste eten hebben. Ik verrek van de honger. Wat zei toe, papi? Bescheid met muisjes. En een flesje wijn.
Dus, de kom maar naar blijven, jong. Kom maar. Dan moet ik eens zien. Een kind moet er op iets in vlees gekregen. Zit dan mijn mama ook bij, hè? Ik wil naar mijn weeg. Ja. Hier dan. Nee, beweeg. Hier. Nee! Nu met de bier. Dat ben je, Rustig, even die medewerking. Aansluiten, nog een stukje van. Ja, is goed. Dan helpen die super. Als ik niet snel ga, dan is het een tien aan. Ja, maar goed. Dan even dit Dat zit de heer, nou. Ja, dat is een weer hoog, hè. Hoe kan ik het neerzetten? Oh, doe dan maar. Zeg, Annie. Is het niet beter dat je in de eetkamer gaat? Dan is het toch veel sfeervoller, is het toch, hè? Ja? Ja. Dat vind ik niet. Helga, de etste ook een hapje mee, of niet? Och nee, kindje, ik heb nog zoveel te doen. Nee, dank u. Ja, ik moet ook gewoon. Mag ik je misschien begeleiden? Als je dat leuk vindt. Nee, juffrouw. Daar zou toch iedere manskeer voor willen vechten? Complimenteus. Ach, maar ik nu dat daar moet dat al bruin ziet. Meneer de Werver. Adieu, hè, juffrouw. Adieu. Zullen we meneer Wellens? Ik vlieg al, hè. Ja. Hoi, mevrouw de Werver. Je moet niet alles vertellen van de vriend van ik. De romanschrijver. Oh, maar Daar wil ik alles van weten. Met alle genoegen. Ja, Dat benieuwd. is een gastengezicht. Daar hebben we wat dingen mee gemaakt. Dat is een garen. Zeg, moest ik niks eten, schatje? Ik? Nee, ik heb niet zo'n honger. Nee. Dan eet ik toch tenminste gaat. Ja, een klein beetje dan, hè. Een klein beetje dan. Zet hier meneer voor bedienen nog zelf van. Zie je dat? Hier zit hij te schmikkelen en mij loopt dat water op de mond. Wat een broodje met shake of een broodje met kaas? Doe me maar met keers. Kaas. As. En hoe heb je een shot zijn op? Nee, ik sta niet goed, maar let me niet op mij. Ik sta niet, ja. Zorg dat ze niks te kort komt, zeg. Mama, vertel eens. Wie maakt u steeds mee van de jaart? Ja? Oh, zeg, wat is met tegenhandje? Ik heb koppie. Oh. Verschrikkelijke koppie heb ik hier, hoor. Dat komt omdat ze veel te weinig gegeten hebt. Dat geloof ik ook. Kom, pak maar eens een broodje. Dan knap ze. Hoe is die charme broodjes? Welke chance, Jackie? Ja, maar hier stond een charme broodjes. Dat zeker? Ja, die mensen die engagé aankomen. Ja, zeg, hoe is toen me vergaan? Annie bracht ze toch juist binnen? Hoe steekt ze dan, hè? Ja, we snappen er niks meer van. En nu is de charme weg. Zou ik nou niet vragen of we nog een nieuw brengen? Ja, zeg, en daar is ze weer. Och, dat is ook sterk, hè? Nee. Ik heb het gekloot. Ik heb ze opgegeten, ja. Allemaal? Ja, wow, ze liggen me gewoon zo op de maag. Ze worden wel lekker, ja. Willy, ik moet zeggen, ik vind die meneer van Doorman erg vreemd, hoor. Ja, vind ik ook. Ik zal een Annie vragen of het nog een nieuw brengt dan. Nee, loop maar. Ik heb hier geen oog aan. Geef ik maar een glas wien. Ja, hier is ook nog eens over. Ik
Je hebt ook geen zin meer in. Nog even naar de wien. Ja, zeg. Hoe is de wien? Wie? Ja, wien. Je weet toch wel wat dat is, of niet? Eentje. Richt dich nu niet zo op. Het zou wel een vergissing zijn. Wel het meidje maar. Anne! Annie, breng een fles wien, rooien. Zo, hier wordt flink gepumpeld. Du hast toch nog niks gebracht? Oh nee, als ik tot niks op de show terecht word gekomen, dan had je het geweten. Annie, du vergist dich. Hoe zei je dan, hè? Met geen zorg, maar gebracht heb ik hem. Dat betwijfelen weer ten zeerste. Kom, gauw, breng nu. Oké, Van Putten. Allee, gauw, Maak als ik je maar deed. niet zo dik. Allee, gauw. Kalmpjes aan, dan Oh, druk ja, ik ja, ja. tuiken in. Maar weet niet, zo heb ik dich toch nooit gezien. Ja, schatje. Ik heb hem ook oprekenen, hè. Zie me steeds te liggen. En, nog gaat op de snelheid aan te merken. Goed niet genoeg. Hier heb ik de fles wien. En hier zet ik ze neer. Vertel me straks niet dat ik niks gebracht heb. Dan geest toch even mee. Wat een verrecht meidje zeg, verschrikkelijk. Ja, zeg dat. Zet nog eens een glas wien in. Dat is goed, man. Ik lust er ook wel een. En wat nu weer? De fles is leeg. Je wou toch allemaal gezien dat Annie met een vol er binnen heeft gebracht? Ik heb hem leeg gedronken, schat. Wat? Ik heb hem leeg gedronken, ja. Wat? Misselijk. Maar kom, vergaan. Ja, vergaan. Het gaat hier. Annie, nu loes het toch eens even. Ik ken die. Annie! Annie! Nu loes het toch eens even. Annie! Let erop, jongens. Met de muus. Zo. Nou, Proost! Moest je de baby wakker maken? wie is toen windschrikken? Wat moest ik doen, de biep? Dat kan ik dich niet vertellen. Dat is zwaar geheim. Aha. Du hebt die fles verkomen zo. Nee, maar de inhoud wel. En die broodjes trouwens ook, hè. Maar als ik nu als dessert, als toetje, gewoon een lekker mulke van dich krijg, hè, dan is het de lunch of het diner wie je nog nemen wilt, tot in de puntjes af. Bedien ik zelf maar, meneer. Okido! Hé! Hier nog! Wat heeft dat te betekenen? Dat is de kapperskop. Doe best een onbezorgde vlieger uit een trein. Wat moest ik hier? Dit is de vader van mevrouw de Werver. Dus dat is de zwaanpap van de Werver. Van dokter de Werver, ja. Mijn lieve opa!